Goedendag, dames en heren in Christus. Ik ben Adjani Mullerson, een voormalig beheerder van de pagina Illuminati in Nederland 020 en de website De Waarheid die u niet hoort en de nu toenmalige YouTube kanaal Eindtijd in Beeld 020. Ik wou deze dingen al een lange tijd doen, maar ik vond nooit de moed om zulke soort video's te maken, om wat mensen van me zullen denken. Maar ben op het gegeven moment dat ik daar niet meer aan ga denken. Ik denk nu aan wat God van mij zal denken. Vooral in deze tijden van goddeloosheid. Vooral als we kijken naar hoe de staat is, hoe de mens is. Het gaat allemaal om ik, me, myself en I. We leven allemaal in de ideologie waar Aleister Crowley in de jaren 70 mee kwam. Do what thou wilt shall be the whole of the law. Tegenwoordig zie je dat met heel veel artiesten, tegenwoordig heel veel van Amerika, maar ze beginnen ook in Nederland met deze dingen te komen. Want Satan, hij kan niet in één keer voor mensen komen van hé, we doen dit en we doen dat. I'm a humanist. Maybe the last humanist. Who in their right mind, Kevin, could possibly deny the 20th century was entirely mine? All of it, Kevin! All of it. Mine. I'm peaking, Kevin. It's my time now. Voordat het hele nieuwe wereldordesysteem moet worden opgebouwd, moeten mensen ook voorgeprogrammeerd worden. Maar je ziet deze dingen al van tevoren. Zulke dingen noemen ze predictieve programmering. Dat hebben ze vroeger al hebben ze dat gedaan, zoals het gebeurde met 9/11. Hark! What's that? Look! It's the towers! They're falling! Hey, why are you poor unsanitary old? Maar ook met de Eerste en Tweede Wereldoorlog, heel veel, ik weet niet hoe je ze wilt noemen, geleerden of voornamelijk een beroemde 33-graads vrijmetselaar, Albert Pijk, sorry. Die had het natuurlijk over dat er een Eerste, een Tweede en een Derde Wereldoorlog zou komen. En het wordt eigenlijk allemaal gepland. Ik kan niet zeggen door wie het wordt gepland. We hebben zoveel namen voor ze tegenwoordig. We noemen ze de Illuminati, de Freemasons, de Rothschilds, de schaduwoverheid. Maar voor mijn gevoel, tenminste volgens mij voor veel meer, het is allemaal onder één hoedje. En het is allemaal natuurlijk voor wie? Voor Satan. Bouwen ze dit eindsysteem op. En ik merk van mezelf dat wij letterlijk ons in de laatste dagen bevinden, waar Jezus Christus altijd over sprak met zijn discipelen. Ook in hoe de staat van de mens nu is. En dat lees je ook in 2 Timotheus 3. Ik ben echt nieuw met de Bijbel, dus vergeef me als ik bepaalde namen verkeerd aan het zeggen ben. Maar je leest in Timotheus 3, vers 1 tot vers 5 of 6. Weet wel dat er in de laatste dagen zware tijden zullen komen, want de mensen zullen zelfzuchtig zijn.
Twitter with a hashtag of the whole thing, AZ-Strong-Fan, and you might see your fan photo at a Diamondback TV broadcast brought to you by T-Mobile. I mean, look at the one on the right. Do you have to make faces when you take selfies? Wait, one more now. Oh, there you go. Better angle. Oh, check it. Did that come out okay? That's the best one of the 300 pictures I've taken of myself today. Every girl in the picture is locked into her phone. Oh, Lord. Every single one is dialed in. Welcome to parenting in 2015. They're all just completely transfixed by the technology. David. Geldgierig. Pochers, vermetel, kwaadsprekers. Vluchtelingen komen ons lastigvallen. Wegwijzen, jongen. Maar je zegt dan, wat is het? Kanker, racistische homo. Wat de fuck zeggen jullie vluchtelingen? Ben ik een vluchteling? Kanker, weg met een kanker. Klote kills met jou. Fucking kankerhomo, kankermogooie, kankermoeder. Aan hun ouders ongehoorzaam. Ball in your eyes when I put my foot in the door. You started choking me! I didn't even choke you. Yes, you did! No, I didn't. Just let me go to my neighbor's house! No. Yes! No. Yes! No. Yeah! I'm posting this on Facebook. I don't fucking care! I'm showing it to Mom now. I don't fucking care! I don't fucking care! Go in your room now. No! Stop screaming. You go in your room now! You go in your room. You go in your room! Ondankbaar, onheilig, liefdeloos, trouweloos, lasteraars, onmatig, ondoorhandelbaar, afkerig van het goede, verraderlijk, roekeloos, opgeblazen, met meer liefde voor genot dan voor God, die met de schijn van Gods vrucht de kracht daarvan verloochend hebben, houdt ook deze op een afstand. Het is heel verstandig, vooral als je in Christus leeft, om zulke mensen ver van je af te houden. Ik kom uit een leven van zonde, dus ik weet waar hierover gesproken wordt. Het ging vroeger met mijn gedachten, het ging ook allemaal om mij. Ik, als ik het maar goed had. Een lak aan wat andere mensen dachten, had ik maar die mentaliteit nu, wat ik nu in Christus heb. Dat ik lak heb om wat mensen van me zullen denken, mochten ze deze video zien. Maar ja, dat is natuurlijk het mens in ons. We willen natuurlijk altijd op een bepaalde manier goed overkomen bij mensen. Of vooral wij jonge mannen, jongvolwassen mannen, stoer of... Ja, het is gewoon eigenlijk, we willen stoer overkomen. Want dan vinden vrouwen je leuk, vinden vrouwen je mannelijk. Ja, dan weer het hele alpha mannetje. Ik kom uit het leven van dat. En nog veel meer. Ik was een crimineel. Ik heb veel verkeerde dingen in dit leven gedaan. En ik dank God dat ik het allemaal nu heb mogen inzien. Sinds 2014 ben ik een gelovige. Natuurlijk niet praktiserend gelovige, maar ik wist van hé, er bestaat een God, want kijk hoe de wereld is. Je ziet dat deze wereld letterlijk van de duivel is. Ook hoe hij op een gegeven moment dat hij Jezus in de woestijn probeerde te verleiden. En dat hij tegen hem zei, tenminste hij plaatste hem op de hoogste berg op de wereld en liet hem alle koninkrijken van de wereld zien. En zei, kijk, dit alles zult van u zijn, als gij voor mij buigt. Maar Jezus, overwinnaar. I will give you the whole world. Crucify him. Get away from me, Satan.
and serve him. Only. En zij gaat weg van mij, Satan, want er staat geschreven, zij God alleen de Vader, uw God, Abba Elohim, dienen. Na 40 dagen vast. Ik denk dat veel van ons dat niet tot zich zouden kunnen hebben. Om te kunnen zeggen van na 40 dagen niks te kunnen eten, niks te kunnen drinken. En dan krijg je de mogelijkheid om de hele wereld voor je te krijgen. Velen van ons zouden zeggen, ja, heel veel van zulke artiesten heb je tegenwoordig. Verkopen hun ziel voor een beetje welvaart op deze wereld. En wat zou dat zijn, hè? Je beheert de hele wereld, maar je leidt schade aan je ziel. I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal. At least it came with a few toys like a Happy Meal. You know, what was going on in my life at 15, and that's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music. Yeah. But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil. How I came about being a lyricist is weird because I started out technically, like I used to write all the time, you know, before I started going into the Rain Man thing, you know. Why do you still do it? Why are you still out here? Well, it goes back to the destiny thing. I mean, I made a bargain with it, you know, a long time ago, and I'm holding up my end. What was your bargain? To get where I am now. Should I ask who you made the bargain with? with you know, with the chief commander. On this earth? And on this earth, and then in a world we can't see. Is het niet waard, geloof mij. Aan het einde is het niet waard. Misschien voor nu ziet al die mensen die dingen niet, want er wordt een schijn voor hun ogen gezet. Ze moeten zich aan bepaalde rituelen en andere dingen moeten ze zich houden. Maar niet alleen met zulke dingen hoor. Ik voel echt dat wij ons in de laatste dagen bevinden. Zoals Jezus sprak in Mattheüs 24. Mattheüs 24, vers 3. Ik zal wel lezen en dan zal ik wel zeggen tot welke vers het is. Toen hij op de Olijfberg gezeten was, kwamen zijn discipelen alleen tot hem en zeiden: zeg ons, wanneer zal dat geschieden? En wat is het teken van uw komst en van de voleinding der wereld? En Jezus antwoordde en zeide tot hun: zie toe dat niemand u verleiden zult. Want velen zullen komen onder mijn naam en zeggen: ik ben de Christus. En zij zullen velen verleiden. Ook zult gij horen van oorlogen en geruchten van oorlogen. Zie toe, wees niet verontrust, want dat moet nog geschieden, want het einde is nog niet. Want volk zal opstaan tegen volk en koninkrijk tegen koninkrijk. En er zullen nu hier, dan daar, hongersnoden en aardbevingen zijn. Doch dat alles is het begin der weeën. Dan zullen zij u overleveren aan verdrukking. En zij zullen u doden. En gij zult door alle volken gehaat worden om mijn naams wil. En dan zullen velen te val komen. Zij zullen elk ander overleveren en elk ander haten. En vele valse profeten zullen opstaan en velen zullen zij verleiden. Dit is dus Mattheüs 24, vers 3 tot vers 12. En wat je van dat kleine stukje tekst al, als je dat in deze tijd gaat plaatsen, dan tenminste heb je de oog om te zien en de oor om te horen, zou je denken van wauw. Wauw, we bevinden ons zich letterlijk in deze tijden waar de Heer Jezus Christus over sprak. Als we alleen kijken van oorlogen, we kunnen zeggen oorlogen, dat zijn er altijd al geweest. En geruchten van oorlogen na de dood van Jezus Christus, die dingen zijn er altijd al geweest. Maar wanneer je, vooral nu de laatste paar dagen, zoveel aardbevingen, laatst weer één in Chicago. Now to the state of emergency in California, where the governor is asking the White House for help after the largest earthquake in Southern California in 20 years. Meanwhile, people on the ground there bracing for more aftershocks and the possibility of an even larger quake. ABC's Marcus Moore right there in Ridgecrest. Marcus, good morning to you.
Dan, good morning. It seemed to be a quieter night in terms of the aftershocks that you could actually feel, but there were some strong jolts overnight as residents here begin to recover. And as you can see behind me, some have to start all over. California on edge overnight as residents try to recover from back-to-back violent earthquakes. Get under the table, get under the table. Oh my God. While still bracing for aftershocks. I was screaming for my husband. It was pretty scary with all the water coming out. The shaking so severe, watch this woman struggle to get up. I used to see this in the movies, you know, people falling down. I think, oh, this is corny. It's real. Thousands evacuating in the wake of the 7.1 magnitude quake that rocked Southern California, leaving thousands without power and many homes in shambles. I wouldn't care if I didn't have to go back in that house ever again. That's how intense it was. It's just not safe for us to go home, so at this point I'm just homeless. I toured one family's home in Trona, their belongings scattered and broken on the floor, picture frames hanging sideways, and air vents hanging from the ceiling. Look at that crack. And they were telling me that the doors couldn't hardly open and they had to kind of pry their way in. Could you stand? I couldn't hardly stand. Could barely stand. I could barely stand. Others recovering from fires that broke out as a result of the earthquake. One witness recounting the horror. The windows started cracking and flames started shooting out, and I just backed up because I wasn't sure if it was gonna blow up. After two major quakes in less than 48 hours that shook pools, ravaged stores, and split roads apart, California's governor is calling on residents to come together. We all, I think, have a unique role and responsibility to prepare individually to be prepared for the next earthquake of magnitude even greater than 7.1. And while it seems that things have calmed down here, residents here are not yet in the clear. Experts say there is still about a 3% chance this area could see a stronger earthquake in the coming days. Eva? All right, we're thinking of those people this morning. Marcus. Hi, everyone. George Stephanopoulos here. Thanks for checking out the ABC News YouTube channel. If you'd like to get more videos, show highlights, and watch live event coverage, click on the right over here to subscribe to our channel. And don't forget to download the ABC News app for breaking news alerts. Thanks for watching. En ook de weersveranderingen. Tegenwoordig, ik weet, ze bedenken daar allemaal dingen natuurlijk voor, want je hebt harp tegenwoordig, of ze kunnen tegenwoordig met chemtrails het weer beïnvloeden. Maar als je die dingen allemaal niet uit context, maar als je het allemaal lijnrecht met deze tijd vergelijkt, dan zal je echt zien van, ja, we bevinden ons letterlijk in die tijd. De wereld is omgekeerd aan het worden. Je ziet ook wat verheerlijk wordt deze tijd. Goed is slecht, slecht is goed. En ik weet niet hoe lang we nog hebben, want niemand kent de dag en niemand kent de uur, alleen Elohim, God weet dat. Maar ik zelf als christen zijnde, ik voel het aan mijn water dat we niet lang meer hebben op deze wereld. Vooral als christen zijnde. Als je ziet in de wereld dat in Europa hebben we het nog goed. In Amerika hebben christenen het nog goed. In, laten we zeggen, blanke landen als Australië. Wij christenen, wij worden nog niet vervolgd. Maar overzees, ze worden van alle kanten afgeslacht. En je ziet ook in de media op wie ze haten eigenlijk. Het is altijd Jezus Christus. Waarom is het niet Boeddha of die Hindoeïsme of andere specifieke gelovige aspecten waar ze over kunnen praten? Nee, het is altijd God en Jezus die ze moeten hebben. Wat Jezus ook zegt, op een gegeven moment zullen ze ons ook moeten hebben, want wij volgen Jezus Christus. Hij is onze Messiah. Hij is onze koning, onze Heere des Heren. Lees het zoveel stukken in de Bijbel dat je het terug aan het lezen bent. En als je het echt bekijkt vanuit nu, dat je denkt van, het heeft niet lang meer. Het heeft echt niet lang meer. En ik bid
God ons kracht mocht geven voor de dagen die zullen komen. Want als tijden van verdrukkingen eenmaal hier komen, dat al staat beschreven, en dan zullen velen te val komen. En zij zullen elk ander overleveren en elk ander haten. Lees het ook terug in Marcus 13, hoofdstuk 13, vers 5. Toen Jezus begon te zeggen, zie toe dat niemand u verleidde. Velen zullen komen onder mijn naam. Als je dat tegenwoordig, die alle populaire kerken, vooral die televisiekerken en ik ken al die namen niet van die beroemde predikers, maar het zijn allemaal valse apostelen. Het zijn allemaal wolven in schapenkleding, want ik denk niet dat wanneer Jezus Christus in deze tijd zou leven, dat hij jets zal nodig hebben, dat hij villa's zal nodig hebben, dat hij 3, 4 auto's zou moeten nodig hebben om, je weet toch, rijkdom op deze aarde, want er staat geschreven, houd niet van de wereld en van de dingen die van de wereld zijn. Maar die voorgangers die houden zich daar waarschijnlijk niet aan, of je weet toch. Ze willen van 2, hoe noem je dat, Nederlandse gezegde, van 2 beschuitjes willen ze eten. Maar God zegt ook, je kan niet God dienen en deze wereld, oftewel de mammon. Vers 6, waar ik net over had, velen zullen komen onder mijn naam en zeggen ik ben het en zij zullen velen verleiden. Maar doch, wanneer gij hoort van oorlogen en geruchten van oorlogen, wees daar niet verontrust. Dat moet geschieden, maar het einde is nog niet. Want volk zal opstaan tegen volk en koninkrijk tegen koninkrijk. Er zullen nu hier en daar aardbevingen zijn en er zullen hongersnoden wezen. Ook deze tijd, ongelooflijk eigenlijk wat zich een paar 100 of 1000 kilometer verderop zich allemaal afspeelt. Kinderen sterven van de honger. En dan wij mensen zo hypocriet dat we wel miljoenen voor een kerk kunnen geven of we leven in een zieke wereld, als ik je zeggen mag. Maar dit is het begin. Hij zegt ook, dit is het allemaal het begin der weeën. En het gaat allemaal erger worden, broeders en zusters. Ik hoop dat we sterk in Christus blijven. En ik sluit het hierbij af.